Zo mevrouw, ik hoop dat u goed zit met uw roze bril en uw roze haren. Wat een combi. Dames en heren, hartelijk welkom bij een nieuwe aflevering van Planet Coaster. Als ik tegen jullie zeg Toverland, dan zeggen jullie waarschijnlijk Phoenix, Windcoaster, Avalon, Port Laguna, nieuw gebied, 2018. Maar ik ben benieuwd of een aantal mensen van jullie ook zeggen Spinning Coaster, Dwervelwind, Groene Achtbaan. Awesome! Deze achtbaan is natuurlijk zeker een prachtige baan. Lekker soepel, mooie snelheid en natuurlijk onboard muziek. Dit project is gemaakt door Dania. Die wil ik heel erg bedanken voor dit project Dwervelwind. Het is een blueprint van ruim 1800 objecten. En daarmee heeft diegene dit project gemaakt. Ik heb even een ingangspad gemaakt tussendoor. Want een blueprint die slaat geen paden op. Dus die moet je eigenlijk zelf dan neerzetten. Maar we gaan dus even een onderrijd doen van de Dwervelwind. Helaas hebben we niet echt veel spinning coasters in Nederland. Dus ik ben al heel erg blij dat Toverland eentje heeft. En het is ook gelijk gewoon, wat ik al zei, een goeie met onderrijdmuziek en van alles erop en eraan. We volgen dit pad, we volgen eigenlijk de hekjes. En dan komen we hier aan bij het trappetje, daar gaan we naar boven. En dan zien we hier het station. En wat al opvalt, het station hoort eigenlijk wat langer te zijn. He, want dit is vrij smal. Maar ik vind het wel leuk hoe die allerlei kerstverlichting erin hebt laten hangen. Met heel veel plantjes. Want in het echt zie je ook allerlei verschillende bloemen en planten ophangen. En daar is het karretje. We kunnen gaan instappen en genieten. Ik denk als je nog nooit in deze achtbaan bent geweest. Of als je nog nooit bij Toverland bent geweest. Is het gewoon echt een aanrader van een park. En ook een aanrader van een achtbaan. En de meeste mensen denken van, is het nou zo'n spinningcoaster net als op de kermis? Nee, het is niet zo'n spinningcoaster als op de kermis. Op de kermis ga je heel vaak, dan draai je een rondje, maar dan blijf je keihard ronddraaien. En deze, die gaat eigenlijk, die beweegt heel soepel, die draait heel soepel. Waardoor je niet als een gek aan het spinnen bent. En daardoor word je ook niet snel misselijk in deze achtbaan. Wat je snel zou denken bij een spinningcoaster. Ik denk dat een spinningcoaster pas goed is als je dan niet te misselijk wordt. En dat het draaien ook een soort van effect heeft op de rit. Ik ben even overgestapt naar het andere treintje. En ik heb het ook lichter gemaakt in de map. Want nu laat hij dus wel de testresultaten zien onder mijn facecam. Heel raar dat hij dat bij dat andere treintje niet liet zien. Nou, de eerste mooie drop. Kijk eens even. Een snelheid van 63 km per uur. En verwacht niet dat hij veel sneller zal gaan dan dat. Lekkere bochtjes. Heerlijk, dit ook. Kijk hoe soepel dit allemaal beweegt. En dat bedoel ik dus met gewoon de hele ervaring. En ik geloof dat het in Planet Coaster wel wat ruiger aanvoelt dan in het echt. Dus daarom zei ik van eerder, als je nog niet in deze achtbaan bent geweest, ga er gewoon even in. Absoluut. Nou, dit was de Dwervelwind. En nou heb ik eigenlijk best wel zin om gewoon eventjes de video niet gelijk af te sluiten, want dat is misschien wel zonde. Om nog eventjes te kijken naar Phoenix. Daar gaan we dan in de Dwervelwind. Zoals ik al zei, ja, mijn favoriete spinning coaster. Oh, even lachen voor de foto. Ja, je hebt natuurlijk nog andere spinning coasters. Je hebt die Twist Tricks, heb je in de Dreamfleet, maar die heb ik nog niet gedaan. Die ga ik waarschijnlijk binnenkort nog doen. Maar deze baan is toch fantastisch. En natuurlijk, wat jullie nu wel kunnen zien, maar ik helaas niet. Ja. Fantastisch uitzicht over Phoenix in Avalon. Daar is hoop van. Wauw. Dit is echt fantastisch. En natuurlijk nu het beste van de rit. Daar gaan we. Yes. Deze versie heb ik al een keer eerder opgenomen van Operateur. En dat is gewoon om te smullen. Deze versie is de mooiste versie die je kan vinden op Planet Coaster momenteel. Want die mooie toren die je daar ziet, die is momenteel ook gewoon helemaal afgebouwd in het park. En wauw, wat heb ik gewoon zin om hier in het gebied rond te lopen. Niet alleen maar voor die attracties, maar ook gewoon
dat het zo goed aanvoelt. En door dit soort nieuwe gebieden jeuken mijn handen om gewoon een Toverland abonnement te halen. Absoluut. Heerlijk, wat voel ik me goed in dit park. Nou, we gaan eens dus even een ritje maken in de Windcoaster. Waarom ook niet? Zo mevrouw, ik hoop dat u goed zit met uw roze bril en uw roze haren. Wat een combi. Nou ja, ik ben er klaar voor om deze achtbaan te gaan bestrijden. En het leuke is dat in het echt, als je natuurlijk even de review kijkt van of de pretpark vlog van Hessel, dan zie je ook dat dit gedeelte ook nog wordt geteamd. En we weten nog niet precies wat er komt, maar dit is misschien wel gewoon een aanvulling wat hij zelf heeft bedacht. Nou, daar gaan we dan, richting de optakeling. En we kunnen allemaal niet wachten totdat het zover is. En dan genieten, niet alleen maar van de Windcoaster, maar ook van die mooie boottocht Merlin's Quest. Nou, en dan ook nog een stukje Dark Ride erin, wat wil je nog meer? En dan hoop ik dat in de toekomst Toverland nog gaat investeren in een hele toffe Dark Ride van misschien wel 20 miljoen. Moeten we nog wel eventjes een paar jaar op wachten, maar ik weet zeker dat ze gewoon heel veel positief commentaar krijgen van een stukje Dark Ride in die boottocht. En dat ze hopelijk een keer gaan investeren in een goede Dark Ride. Dan gaan we naar beneden met een snelheid van 95 kilometer. Hier die airtime, wat zal dat lekker voelen. Onder de brug door. Heerlijk, heerlijk. Kijk ook dat die excitement en die angst, alles stond in het groen net. Zo heerlijk zijn die cijfers nu al. En ik hoop ook in het echt, dat moet wel. Het is ook een hele korte, maar wel krachtige rit. Laatste bochtje word je lekker gedrukt in je stoel. En dan komen we aan bij het station. Wauw. Het is zeker een prachtige creatie die operateur heeft gemaakt. En ik bedank hem nog steeds voor het maken van dit waanzinnige project. En ik hoop dat hij nog meer gaat maken van Toverland. Want ja, dit is gewoon echt gewoon kwaliteit. We zijn nog niet klaar, want er was nog een mailtje verstuurd door Jasper. Hij zegt, hallo Vincent, ik heb de boosterbike nagemaakt in Planet Coaster en ik hoop dat je hem goed vindt. En dat je er ook een review van maakt. Een link naar de Steam Workshop. Er komt op dinsdag 13 maart om 3 uur een cinematic video op mijn kanaal. Nou ja, heeft hij een linkje. PS, ik vind de video's op je kanaal heel leuk en ik krijg er altijd inspiratie van. Groetjes van Jasper. Nou Jasper, bedankt voor jouw mail. We gaan even kijken wat je ervan gemaakt hebt van deze booster bike. Nou, daar is die dan. Het ziet er heel goed uit. Maar in Planet Coaster heb je helaas niet de juiste treintjes. Of in ieder geval de motors zitten niet in het spel. Dat is best jammer. Dat lijkt me best een hele vette ervaring als ze dat toe gaan voegen. Misschien dat ze dat later gaan toevoegen. Ik hoop het. Maar vandaar dat we het nu even met deze terreintjes moeten doen. Of deze karretjes. En de testpoppen. We gaan met 77 kilometer over het heuveltje heen. Natuurlijk is deze achtbaan ook een hele toffe ervaring. Maar ik hoop wel dat ze deze nog apart gaan thematiseren. Dat die beter bij het gebied past. Want ik vind hem nog... Hij heeft eigenlijk amper een thema. En dat vind ik jammer. Want ja, ik denk dat ze zo'n... als ze de kleur van de baan gewoon aanpassen. Het station, voornamelijk het station. Dan komt het al helemaal goed. En ook een beetje de omgeving natuurlijk. Dan is het heel vet. Ja, ik denk dat dat nog wel gaat gebeuren in de toekomst. En dan komen we bij de remmen. Een heel mooi ritje. Bedankt voor jouw achtbaan dat je die hebt opgestuurd. Super tof. Natuurlijk mogen we Troy niet vergeten. Ook een hele toffe grote achtbaan. We gaan gelijk een onderrijd doen en dit project is gemaakt door Nemesis. Bedankt Nemesis voor het bouwen van Troy. Laten we snel instappen. Nou, wat je kon zien bij de parkreview van Hessel, dat was dat ze ook deze achtbaan hebben aangepakt. En wat ze hier hebben veranderd is dan de wachtrij. Het is nou, je hoeft niet het hele gebied door. Je kan eigenlijk aan het begin al gewoon de ingang stappen. En dan Troy bestrijden, zeg maar. Dat hebben ze heel mooi gedaan. Ook nog met wat extra decor. Dus het ziet er naar uit dat Toverland ontzettend goed is met het verbeteren van hun attracties. En met name dan ook bepaalde borden die ze wijzigen. Namen zijn ze ook aan het aanpassen. Wachtrijen natuurlijk. En dan 2 nieuwe gebieden. Dus wat willen we nog meer? We gaan naar beneden en deze haalt ongeveer een snelheid van 90 km per uur. Als de snelheid gaat kloppen, ja hoor, 91 haalt hij. Lekker dit. En dit is ook zo'n heerlijk bochtje. Dit is echt een achtbaan die je moet doen ook. Eigenlijk hetzelfde verhaal als alle andere achtbanen, zoals de Boosterbike, de Phoenix, maar natuurlijk ook gewoon de Troy. De sensatie, hè? De sensatie van Toverland. Ook heel gaaf is dat je dadelijk door het station heen gaat.
op de tweede verdieping. Het geeft wel echt extreem veel lawaai als je staat te wachten op de achtbaan. Maar het heeft wel iets speciaals. Ik vind het wel... het geeft toch wel een kick om die achtbaan dan voorbij te zien komen. En ook natuurlijk als je in de achtbaan zit. Als je dan door het station heen raast. Dat is echt super vet gedaan. Gaan we langs een boompje. Staat heel zielig, staan een paar boompjes daar. Hij heeft gewoon een beetje aangekleed, toch wel. En dan komen we aan bij de remmen. Dit was de trooi. 30 meter, een snelheid van 90 km per uur. Is natuurlijk de snelste, maar die klappen daarachter, die gaan het overtreffen. Dat is natuurlijk voor volgend jaar 40 meter, 5 meter hoger dan deze, 10 km sneller dan deze. Ja, natuurlijk, maar voor nu gaan we nog even genieten van deze fantastische achtbaan. Ik zou zeggen, handen in de lucht. En daar gaan we! Yeah! Het is rustig, ik heb maar twee treintjes te wachten. Ik ga gewoon nog een keer.